Wat een rotzooi. Alle stoppen eruit en zo, dat is het rattigste werk. Nou, ik denk wel dat Niels het heel mooi vindt. Wat denk je? Ik wil hem zelf gaan. Oh, ik wil hem zelf houden. Ja, dat snap ik wel. Nou, met de krientjes naar het haar. En oh, maar zie je waar die is dit? Ik schrik mijn hoedje. Hallo. Goeie. Een nije. Een nije. Een nije vlag. Jongens, juist er hij wel zien dat Jelke en ik een begin maken gaan om het tuinhuisje wat leeg te hebben, wat rotzooi voor te smieten. En juist op een nijmiddag kwam Tjibbe bij ons en zei van ik ga een paar uur nu, zijn we vast terug. Dus we hadden al een paar uur wat dienen. En van de moment met is begonnen. En jongens, je herkent het net weer waarom. Het is nou hier de chaos, maar ik heb heel veel ruimte. Dus ik liet het je hem even zien. De hoen maakt natuurlijk tijdelijk wel even een plakje ha. En dat is even tijdelijk hier. Hé jongens, zie je dat? Dit wordt hun hok. Nou, en dat hok komt dus weer de kranootje. Daarachter. Maar ja, ze maakt nou ook een plak, hè. Dat kan natuurlijk met in hier en daar al kleur. Dus ja, hier eerst eventjes. En dan zit ik even naar achteren. Dan zie ik hem dat ik even zien. Nou. Je moet even graven. Je moet even graven. Hier is een hele haarhuidkamer. Er komt een nieuwe schutting. En nou ja, dat tuinhuisje komt eraan nog aan. En wat ik net wist, maar wat wel gebeurt, is dat de cirkel vast bekwam binnen op de orenkant. Dus daar word ik al jemmen eraan en de takken. Mama shit. Ja, dit er dus nou ook al hier aan. Gaan we hier in een super grote tuin. Wat wordt de tuin groot, net? Jongen. Wat een rotzooi. Alle stoppen eruit en zo, dat is het rattigste werk. Ja, gelukkig gaan we door het ark. Oh, machtig, wat een spul, hè? Nou, wie gaan naar binnen? Want die serveert een koffiemeidje voor de man. Moest met mij helpen? We zullen even koffie zetten. Koffie, koekjes. Nou, maar wel goed op werklui passen, hè, vind ik altijd. Het ontwerp voor dus dan maakt ze lekker een bakje koffie aan en wat lekkers erbij. Doe was het Elsa weer? Ja. Wat verrassend. Nou, kom, doen we dat Maar even. deze wat even doen. Doe was de stut uit haar. Ons keer de kroon het in. Ja, doen we dat ook. Ik heb nog te raar. Komt u maar, omkleden maar. Ja, moet er versting? Ja. Oh jee. Nee, ik wil zelf van. Ja, maar je voelt toch wel, ik voel die helpen. Maar mij is dat echt zelf, man. Koffie is de trom. Dan zie ik de man even op. En die hoen met al in wendel ook. En ik kijk, studeer niet in een hoenenhok. Maar mooie tijdelijke oplossing. Want ja, anders dan zit ze heel bij die zagerij en al schutting minder waai, dus ik kan ze uitnaaien. Maar mooi hoenenhokje werd dat. Ik kan ze mooi te jaren in knus in sleepers. Hoe daar je of s'nachts. Werken dan. Hey! Koffie? Ja, koffie! Ik zei, dat liep het wel grappig zijn. Dat is pakken. Schattig toch? Ja, toch? Oh, ze hebben jij dat ik zin, geen koffie? Koffie? Maar wat voor mast je het er op het dak? Ja? Jiske. Wat best heeg? Wat best heeg? Ja, weet je te hechten, altijd hetzelfde met dingen. Ja, koffie. Ja joh, wat hebben ze dan een gouden prutter dingen? Juist oorloerken en dan van de morgen bij zo'n oerenzag begonnen, denk ik. Dus bijna een uur en een kwartier. Maar je gaat als een speer. Gaat hard. Gaat het man. Al je rotzooi, al je aan op het beeld. Maar wat zei hij? Hij zei, kom maar op. Hij zei boven op het dak van het tuinhuisje. Lijkt wel Superman. Hij zei, kom er aan. Lekker. Nou, de man had de koffie weer honger. Die ben weer druk aan de slag. En Ilda, wat is toe, meidje? Heel dik weg. Hey, Sverry. Een mooi hat, hè? Van Valentijn. Is dit de Eskimo van de familie? Hallo. Hey, schatje. Is het lekker koesje in? Heerlijk. Laken tante aan. Ja, wie nek. Want Ilda, hoe heb je vannacht slipt? Vertel dat eens even. Ik ga net op bed west. Nee, ik had net een best. Zo viel het wel. We gaan weer mal vannacht, dan hè? Lekker leuk. Heb je weer een mooi nachtje?
Ildo die roept en raasde om. Op een gegeven moment Kazaken die kwamen beneden. Die is beneden, maar die kwamen dus op slip. Ik heb hier een hierkind tegen en dat weer extra. Nou, toen werden ze beide wekker. Oors, ja, 4 uur. Dus een mooi betierd wekker. Dus de dag is betierd begonnen. We hadden een hele dag erop zitten, joh. Sverry. Hey, boefie. Maar dat mij de pret net drukken. We gaan gewoon fleuren en schilderen in de tuin. En nou, vanmiddag, waar zijn we dan heen? Waar is Joet Jitje? Of nou, Joet nog net Jitje, maar waar viert Joet en Jitje? Jara, vanmiddag gaan we naar Jara gaan Jitje. Dus dat is echt wel even leuk. Wie zal even nog schilderen? Wat is toen lachen, Bekje? Hallo. Oh, Ilde, wat is het mooi. En dit, wat is dit? Mooi kluut. Oh, dat is ook weer mooi snut. Lekker mooi kluut. Kom eens even. Hallo. Hier waar. Wat mooi, man. Even waar Max tussen over? Op waar bist u verliefd? Op Niels. Op Niels. Nou, ik denk wel dat Niels dit heel mooi vindt. Wat denk je Maar toch? ik wil hem zelf gaan. Oh, ik wil hem zelf al eerst. Ja, dat snap ik wel. Wat er wel in? Of maar we nog hier een Helly, een Fatus en een van Niels. Is dat leuk? Maar is nog hier een meidje. Is dat een goed idee? Maar die is heel veel voort. Ja. Daar maar ik heel veel voor. Een wereldreis. Ik snap het wel. Als je iets moois maken, dan was het bij jou. Nee, leven, dat komt wel goed. Heel mooi. Is dit nou wel wat uitsmart, denk ik. Anders dan droeg het net goed op. Goed zo. Nou, we zien hoe het de boeken gaat. Zo. Het hakje er al. Beem staan met de luchtje. En ik zit ook te twijfelen. Eigenlijk wat is de trampoline er echt uit. Want die is al zo, want hij kreeg hem toen ik tolven weer. Dat is een heel hard ding. En de kraan is nu in de tuin, dus eigenlijk moet het eruit en dan maar we zo zien om een oren. Of eerst die van een chibbe hier hebben in de tuin. Die had eigenlijk net echt rond de van de kinderen hier wat mooi zingen. Maar we even denken hoor wat, want ja, dit is niks meer. Maar mama shit, hoe rond hij dan? Wow. Dit kan al je nog een voet. Hele hoeken erbij viel het zo. Heel blij op mij. Maar je wordt in de rotzooi, maar ja, van het goede doel. De wie de beestjes even nog aan jullie? Ja. Ja. Je moet echt wat haar, hè? Wat een kabaal, hè? Jongen, wat een kabaal. Kwa. Zullen ze al jaren? En dan roepen, hallo. Hallo. Zusje, kom al rijden. Ze lezen bovenop een auto. Is dat? Ja. Oh, gekkies. Hij en ik zien niet wat. Het is hun auto. Ja, het is hun auto, hè? Ja. Ik kan ze lekker oplezen. Ik kan ze alles goed zien. Zie, die zit op. Ja, bovenop het dak zitten. Wat best heeg, geit. Wat best heeg. Maar ik wat. Dus voor de hintjes. Maar we in beide bakjes. Dan kun je een beetje verdeeld eten. Oké. Hé, waar is het door, Pietje? Ik mis een hintje. Oh, daar komt iemand. Hallo, eten. Oh, shit. Gaat er wel zin in. Nee, dat Gewoon is... erin eten. Gewoon zo voort. Hier hebt me gewoon erin. Ze hadden zo zin in, joh. Dan ben ik een gele bakje. Hier, waar? Ja. Doe alles er maar in. Ze kunnen jullie pakken. Vind je het een beetje spannend? Shit. Lekker eten. Ze doen niks, hè? Ik kan zelf uit hun haar niet als worst. Is dat? Ja. Ik ben heel leeuw, pietjes, hè? Toch niks. Nou, met de krientjes naar het haar. En oh, maar zie je waar die is dit? Ik schrik mijn hoedje. Hallo. Wat voor dikke. Waar doe ik ze niet wat? Deze kant. Zullen we eens even wat lekkers pakken? Ik schrok mijn hoedje, doe ik? Zit de geiten in je? Jongen. Alsjeblieft, jongens. Doe de krientjes nog niet normaal? Doe de krientjes er? Ja. Huppatee. Van de knietjes. Zo, jongens. Ja, zit ik mais is dat wel? Kijk, mais. Zit er fleurig uit? Ja. Ja. Zo, jongens. Alsjeblieft. Maar wel alleen nog even wat heer aan de geitjes in de knieën. Ja. Zo, wat heer. En de geitjes nog wat heer. Alsjeblieft, jongens. Lekker eten. Is dat er weer in? Kan het dan net helemaal bijkomen? Is dat vast te heeg? Oh ja. Oh ja. Oepsie, foutje. Zet er maar in. Ik was gewoon aan de kant. Nou, al de kleren, hè? En nog een beetje. Maar zijn ze lekker eten, jongens? Wat flink van die. Is het eng, hè? Nee, doe er niks.
Vies leuk. Een hele leven hintjes weer. Lekker eten, tappers. En mooi. Doei, knienies. Lekker eten. Doei, doei. Doei, doei. Mem had het heel dien. Krientjes haar heer, de geitjes haar heer. Maar met een pietje. Pietje ziet er geen heer. Pietje ziet er net heer. Maar ik wil echt heen. Even dikke. Zullen we afpraten als toen morgen het heer door mij staan? Ja. Ja? Doen we morgen alles om. Doe ik de pietjes en dus doet heer. Oké. Oké, afpraat. Doen we dat. We komen elke dag wel bij de pietjes, toch? Ja. Hey, wie gaat naar huis? Dan gaan ze wat eten. Ja. En dan vanmiddag gaan we naar het feestje van Ja. Jara. Cadeautjes mee? Maar ik wil die blanke roos. Blomke de roos, ja. Klopt. Maar ik wil iets zeggen. Zo'n roze blomke, nou pak dan hier. Pak wel. Dan ben ik een van de eerste blomkes die we sjurren in de tuin, hè? Meid komt eraan, waarom, jong? Vind ik wel lekker. Pak er maar eentje aan. Maar eens eentje pakken. Net al, ja, wat een schande. Nou, sure. Oh, ja, maar mooi. Dus ja jongens, wij zullen even wat eten. En dan vanmiddag naar Jara. En ik ben heel benieuwd wat ze van het cadeau vindt. We zullen het zien. Zaken Thomas als ik thuis kwam. Zullen we eens even zien? Shaki. Hey. Hoe is het? Goed. Hoe gaan we spelen? Pietje. Nee. Fjouwen. Ja? Nee. Fjouwen pretty hoor. Won. Hoppa. Hey jongens, en maar je moet even zien wat zaken net meer af. Laat eens even zien. Kim patatje toch. En die oren is lekker lastig, zaak. Laat zien. Aan een heel keel bekje. Dus ik kan nou mooi neer. Dus weer een leuke wedstrijd? Hallo? Weer een leuke wedstrijd? Ja. Mooi. Nou even in de rust? Best. Ja, wij gaan in de rust even chillen nog correct even eten. En dan gaan we vanmiddag naar Jadelin haar je feestje. Nou, eerder gaat even lekker koest. We gaan de feestkleding al net weer zo zien. Hoe mooi best. Doe eens even een roetje. Ik dacht ik het vol verloren. Wauw, echt een feestjurk. En zaken de kleren van jou. Ik zal snel in de douche zakken. En dan gaan we zo die kant op. Richting Jara. Maar die cadeautje. Doe eens een mini cadeautje voor Jara, hè? Ja. Men had hem hier. Een mini cadeautje. Dus ja. Kleren om te gaan. Wacht je op jou. En dan gaan we naar Jara in. We binnen in Driesem. Jara haar viertje. Alweer eerstje. Alweer, waar is ze? Jara! Kom jong! Feest! Ja, dan wordt je feestje, jongens. Dit is net Jara. Oh, Jara, maar dit is een andere Jara. Jara maakt het wel spannend. Een jurk hoor. Oh, hier lak. Oeh ja, maar het wil even in de pronk natuurlijk. Ja, gelukkig, ze is er. Daar is ze. Oh, is dit een hoekje was dan kreeg een huis? Wat haast je kreeg? Laten we even zien. Een krus. Jongen. Deze, de kentijn en dan bloot het water. Ja. Deze is op de scherm. Ja. Deze pudding is die ook van Marieke gekregen. Oh, lekker. Ja. Deze zak van Loos. Ja. Tekening. En deze zak van Huid en ook. Nee, goes maar hij erin. Ja. Dat is wel een heel vet cadeau. En ik zei, ik heb een haai aan van het lokweesje. En dat is maar een heel oud, verrimpelde, oud bebkeburmeist. En Dankjewel. love you. Dat is een feliciteren. Fiets maar in. Kom maar in. Daar is een dikke Ah. Allereerste jaren. Over een half uur. Een hele mooie tijd. Heel veel liefst om elke tentatief zaken en inbouw. Dat is heel oud. Ja, dat zei ik correct, hè. Ik is me net al schoon. Oh ja. Oeh, spannend. Oh, ik ben echt benieuwd. Ik weet het net. Dit is een boek. Ik weet het echt net. Oh, maar dit is leuk. Dan kun je Een tekenpad. Dan kun je iets scrollen en dan kun je op zo'n drukken en dan zit er dans van oh, zeggen. dit is echt leuk. Ik geef die mijn nemen. Oh, het is echt heel leuk. Ja, de volgende waait ook weer. Het wordt zaken te lang. Dus ben je haast aan geduld, hè? Ja. Oh, het is echt leuk.
Ja, ja. Oh, Doe mij maar staan. ik zie die daarna, Ja, oké? speciaal. Of is die eerste die mij? Oh, dat is echt wel leuk, ja. Ilde had het speciaal van die impact. Oh, wat is het goed impact. Ja, Er zit er ja wat. Oh, echt weer? Dat vind ik super leuk. Oh, die is super mooi. Die past goed bij mijn trui. Zit ik met die in de plan? Dit is sweet. Ik weet het echt niet. Wat ik toezaken. Dit keer wel een boek. Ik zei niks. Dit keer boek. Is dit van Jill of zo? Sure. Dat wist het al. Huh? Oh ja. Wacht, ik had deze. Dat is altijd Dit cadeau gaat wel. Ja! Oh, teken. Oh, dat is echt leuk. Ja, had ik het goed uitzacht? Ja. Ja, maar hoe wist je Yes. dat van Jill? Nou, ik weet dat Jaren het wel een shirt. Dus ik denk van misschien is dat wel leuk. Nou, ik denk, kist één jering kleur, maar ik hierop. Kist het oefenen. Nou, alsjeblieft. Echt een leuk boek. Alsjeblieft. Kroepie? Ja. Laat op. Nou, op naar de tol weer, jong. Oh, wat echt heel leuk. Mooi zeg. Dankjewel. Leuke cadeaus, Jara. Super. Dus wij zullen het feest zien. Lekker taart, een bakje koffie. En ik geloof dat het slag is. Dus van ons succes. Voest dit nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill te downloaden van die tablet en telefoon. En dan naar je chill vlog. Hey hoi.